gather round when you finally came up. Boy, you came up, put it down for 'em. You made the city so proud of you. Boy, you came up. Boy, you came up, put it down for anybody who ever doubted you. They gotta pay up, put it down for 'em. Oké, dames. Gaan we eventjes naar een twisted grip. Vanaf daar naar een layback. Rechterbeen gaat in, been zakt naar beneden. En probeer weer omhoog te komen. Mijn zusje die deed een 10-weekse cursus. Die vond het zo leuk, die heeft mij daar geïntroduceerd. Dat heb ik een tijdje gedaan. Toen zijn hun dicht gegaan. En die meiden die misten het paaldansen zo. En die hebben toen gevraagd of ik voor mezelf wou beginnen. Trek het buik naar de paal en je benen gestrekt. Ja, strek. Ik heb vroeger ook geturnd en ja, ook geacrobaat. Maar het turnen, ik was vrij bang aangelegd. Dus dat was niet zoveel voor mij. En dat was in het paaldansen ook eerst het geval. Ik was vrij bang en ik durfde gewoon niet zoveel. En nee, dat heeft echt moeten groeien. En stretch. Put it down for 'em. Ik ben eerste geworden op het NK peeldoensje in de duo-categorie. Ik deed al aan duo paaldansen. Mijn toenmalige partner die had niet meer zo zin om zoveel te trainen. Dus toen ben ik in mijn studio rond gaan kijken naar de geschikte iemand. En daar was Josien. Oh zo, ja. En afgepakt. Rechter is krom. Bij de paal. Bijna. En allemaal blijven. Ja. Hoe lang doe je dit al? Nou, 2 jaar. Ja, 2 jaar inderdaad. We zitten hier nog net zo lang, maar een paar maanden denk ik nou. En hoe ben je hem er mooi begonnen? Hoe ben je hem erin rollen? Nou, ik woon het al heel lang wel. Ja, nou, wij wilden eigenlijk altijd wel iets wat oren net dienen, zeg maar. Nou ja, en zo kwamen we uit bij het peeldoensje. Ja. Nou, wat ik dan doen we dat, ik maar proberen we dat maar. Want we doen ze altijd al en nou willen we wat oors. Wat was er maar van, ja. En hoe voldoet het? Heel goed. Leuk. Ja, echt superleuk. Echt een leuke sport. Ja. Want kist uitlezen, wat is er zo leuk om? Want het zit er zwieren uit, het zit er ingewikkeld Je in. daagt jezelf gewoon heel erg uit hierbij. En je vlees je grenzen. Je doet elke keer weer iets wat je eigenlijk hartstikke eng vindt. En toch op een of andere manier lukt het je. Ja, want als dat ik lukt, ja, dan dan is het goed. Dan ben je echt blij. Dan zeg je, ja, dit lukt. Ja. Ja, gaat goed. Hij vleet uit. Ken je hem dan al in een jaar trainen of heb je hem thuis naar zijn peel te staan? Ik heb peelkocht. En wie staat er dan min in een kamer? Nou, ik ben nou nog enig band, dus we hebben alle lege kamers boven. Dus ik kom mooi in de kamer. Bij mij stonden er wel midden in een keer, maar dan heb ik wel eens vreemde gezicht in hand, ja. Maar de band, ik heb 2 banden die hongden dan altijd in. Als men het in hong, dan hong de band er wel in. Dus die vond het nou wel jammer dat er voort weer. En je kan eindelijk iedereen even laten showen wat je kent. Want je komt eigenlijk net echt publiek of zo. Dus dat is wel leuk. We zijn nou plaats voor het WK. En dat zien juni, begin juli. En dan maar we hebben nog een keer dus kunsten dit zien. Dezelfde act gaan we doen. We gaan hem wat aanpassen. We gaan moeilijkere onderdelen erin stoppen. Beter afwerken. Gewoon nog beter op elkaar ingespeeld zijn. Gewoon next level. Oh, from the sun.